Bij Sietsma Antiek en Wenaccessoires in Snits vernemen ze ook dat de vraag naar antiek goed bot aanname is de laatste 10 jaar. Ja, de prijzen zijn heel erg onder druk. Het is ongeveer nog maar 10% van wat het vroeger was. Dat klopt. Een idee werd dat al ooit? Te volle aanbod. De jongelui willen geen antiek meer hè, dus die donderen op een markt. En de markt is verzadigd. En misschien mensen gauw werk binnen van hun meubels en dan maar weer naar Ikea? Ja, klopt. Hart en mem, opa en oma, paak en beppe kochten meubeltjes van het leven. Soms 30 of 40 jaar. En de generatie van nou dat er hier 4 tot 6 was het ga ik wel weer verloren. Het 45 jaar oude familiebedrijf had daarom de bekens verzet. Om die jongelui te loeken hebben we een mix maken van nij en oud. Dus dat is van Wenaccessoires tot fotolijstjes, tot vazen, tot moderne lampen, gecombineerd met oud-lampen. En die mix slaagt om sinds een jaar of 6. Verder keep het Sietsma goed keep inboels op. Die worden je sadel zet op de sneupzouder. En daar is toch een soort animo voor, ik van 4 boeten Friesland. Dus mensen die even een stapje heen willen een kringloopwinkel, maar wat krekkelijk goedkoper dan een antiekzaak, die kun je boppen terug en dan kun je die maar uitleven. Maar als je inboedels opkeep je, dan is de antiekprijs net meer zo hoog als die erbij staat. Steeds mensen dan wel eens van oplichters. Ja, nou, ze zijn eerst vaak vernuurd, want die oude mensen hebben het idee nog steeds dat antiek een soort geldwaardig is. Maar het kon gelukkig nog steeds meer niet nice dat nog maar 10% van de waarde is. En dat is echt zo. De Sietsma's had het voordeel dat ze al 24 jaar bestingen. Ze hadden reserves, klanten en inventaris opbouwen kind. Want waar het nou zo'n zaak beginnen zo, krijgt het dreig. Het is kijk maar een boerenbedrijf waar het nou beginnen moet, dat wil niet meer of je moet een mega investering van. Maar ja, daar is het weer te duur voor dan.